Welkom bij weer een nieuwe Photoshop tutorial en in deze tutorial ga ik je laten zien hoe je dit effect kunt maken in Photoshop met 2 verschillende technieken. Je kunt deze foto downloaden in de beschrijving. Het is een stokfoto die ik gebruik zodat jullie live mee kunnen doen. En dat werkt natuurlijk altijd beter dan alleen kijken, want dan onthoud je het veel beter. Dus download deze gratis stokfoto in de beschrijving en doe lekker mee. De eerste manier die ik je ga laten zien is selecteren op kleur. Dus we gaan de kleur van het blaadje selecteren om ons te helpen een masker te maken. En dat doe ik door op de fotolaag te klikken. Dus als je al meerdere bewerkingen hebt gedaan, zorg dan echt dat je klikt op de laag waar de gehele foto op staat. Klik op selecteren en op kleurbereik. En de naam zegt het al een beetje, we gaan op het kleurbereik selecteren. En hij staat hier eigenlijk al meteen hoe ik hem wil. Wat je doet is, je krijgt een pipetje te zien en daarmee klik je op de kleur die jij wil selecteren. Dus ergens in het midden van het blaadje. Nou, dan zie ik nu hier in het wit welke kleuren er allemaal geselecteerd zijn. En dat is niet het hele blaadje. Je kunt met overeenkomst met deze slider schuiven en dan worden er steeds meer kleuren die erop lijken, worden erbij gepakt. Als ik helemaal naar rechts ga, dan zie je dat bijna de hele foto wel iets geselecteerd heeft. En ga ik helemaal naar links, dan zijn het echt nog maar heel weinig pixels. Dus ik zet deze even ongeveer in het midden. En ik ga op een andere manier meer kleuren erbij pakken. Want nu heb ik dus vooral geklikt op deze echt felrood. Die inderdaad ook bij haar in de tuinbroek terugkomt. En ik wil ook nog hier wat meer oranje erbij voegen. Dus ik klik hier op het plusje. En op deze manier voeg ik er nog wat kleuren bij. Nou, die laatste, die is even too much. Zo, dan ga ik hem hierbij houden. Hier is hij vrij duidelijk. Ik kan nog een beetje met de slider van overeenkomst spelen. En dan is hij zo ongeveer goed. En dan klikken we op OK. En ik zie nu dat ik dus een selectie heb van het blaadje, maar ook van een aantal andere elementen. En die wil ik niet. Dus die gaan we deselecteren. En daar kun je eigenlijk alle selectietools voor gebruiken die Photoshop heeft. Ik vind de snelle selectietool die je hier vindt heel fijn om daarvoor te gebruiken. Die staat standaard op het plusje en die zet ik hier op het minnetje. Of wat je ook kunt doen, ik maak hem nu even groter met behulp van de rechter bracket tool. Je kunt ook Alt ingedrukt houden. Dan zie je in de linkerbovenhoek dat als ik Alt indruk dat hij ook naar het minnetje gaat. Klik hier even de min aan en daarmee ga ik over de delen van de selectie die ik niet geselecteerd wil hebben. Dus deze hele onderkant mag er afgehaald worden. En dan zijn we in principe klaar. Nou, hier in het midden zitten nog een paar dingetjes die ik juist wel geselecteerd wil hebben. Dus met het plusje selecteer ik die erbij. Vervolgens hebben we onze selectie. Nu moeten we de selectie nog omkeren, want ik wil alles zwart-wit maken behalve dit blaadje, in plaats van alleen dit blaadje. Dus ik klik nu met de rechtermuisknop op het blaadje en ik klik op selectie omkeren. Nu is alles geselecteerd behalve het blaadje en nu kan ik hier bij aanpassingen op zwart-wit klikken en direct is mijn hele foto zwart-wit op het blaadje na. En je kunt hier nog met de tinten een beetje spelen om verschillende effecten van zwart-wit te verkrijgen. Dus dat is de eerste manier waarbij je selecteert op kleurbereik. En dit werkt voornamelijk heel erg goed als het onderwerp wat je niet zwart-wit wil maken ook daadwerkelijk 1 kleur is. Maar je zag bij dit onderwerp al dat er meerdere kleuren in het blaadje zitten. Dus voor dit onderwerp is de snelle selectietool handiger. Dat is de tweede manier. Je kunt proberen om te beginnen met klikken op snelle selectie en onderwerp selecteren. Om te kijken wat Photoshop aanbiedt als selectie. Nou, dat is eigenlijk al heel goed. Photoshop denkt dat dit het onderwerp is. We halen weer de selectie eraf die we niet willen. En doordat we de snelle selectietool gebruiken, denkt Photoshop mee met wat we willen selecteren en maakt hij de randen automatisch netjes. Heb je je onderwerp geselecteerd, dan kun je nog op selecteren en maskeren klikken om de selectie eventueel nog wat beter te maken. Je kunt bijvoorbeeld met deze tool rand verfijnen langs de randjes hier en daar om de randjes iets beter te bewerken. Zo. En ben je blij, dan klik je gewoon op OK en dan doen we weer hetzelfde als net. Rechtermuisknop selectie omkeren en zwart-wit. En dan hebben we opnieuw hetzelfde effect.
En dat is hoe snel en makkelijk je je hele foto om kan zetten naar zwart-wit met 1 kleurdetail. Wil je meer Photoshop tips of wil je meer fotografie tips? Zorg dan dat je mij volgt op Instagram, dat is @marit.hilarius. Daar geef ik elke dag interessante fotografie tips. Of check even mijn website www.mhilarius.nl en abonneer je natuurlijk op dit YouTube kanaal. Dankjewel voor het kijken en ik zie je weer bij een volgende video.